Overal zien ze de krotten van het land aan het halen. Kijk, die vlag die hangt hier op verschillende plekken in IJsselstein aan de gevel. En of dat nou iets met die boerderijen te maken heeft of met... Ja, die vlag die stiert hier ook op het pulken. Het mysterie van IJsselstein. Dus kijken of ze ons... Hier wordt gekorfbald. Dus dan denk ik dat ze wel 1 of 2 dochters hebben. Hier is een zware post aangekomen, Rudy. Kijk. Ja, normaal gesproken is een zware post een blauwe envelop. Eens even kijken. Oh. Ja. Enige obstakels. Is dit wel de goede voordeur? Hallo! Hoi. Mag ik u wat vragen? Ja, zeker mag u wat vragen. Praten we Limburgs of niet? Ja, ik praat wel hem. Hallo! Jullie. Wie wil ons af en vragen? Die vlag die hebben we nou al op 2 plaatsen in IJsselstein gezien. Ja. Ja. Wat zit die vlag? Wat vertelt die? IJsselstein is dit jaar 100 jaar bestaan. Is dat de vlag van IJsselstein? Ja, dat is de vlag van IJsselstein van het 100-jarig bestaan. Oké. Dus die is speciaal daarvoor ontworpen. En nou is er een route of zo, want er staat er voor een pulken. Ja. Daar staat die vlag ook op. Ja, er zijn diverse routes geweest, wandelroutes en fietsroutes. En eigenlijk is het hele jaar zijn er allemaal activiteiten geweest in het teken van 100 jaar bestaan IJsselstein. En die boerderij van u, dat schijnt een bijzondere boerderij te zien. Nou, bijzonder. Het is, die hoort bij de 15 boerderijen die, ook 100 jaar, die zeg maar het oudste zien van het dorp. Oké. Dus Maar er stond een heel verhaal bij op Ja. dat. Kent je het reproduceren, het verhaal? Nou, reproduceren is een groot woord. Ja, wat voor verhaal wordt er verteld? Nou, Door? daar werd eigenlijk verteld van hoe eigenlijk de dorp, of ja, de boerderij is ontstaan. Die is dus vroeger neergezet en in de oorlog is die afgebrand vanaf, even kijken, vanaf hier is die helemaal afgebrand. En op het bordje staat het niet helemaal goed. Oh. Blijkbaar is het dat die in de oorlog is afgebrand, hebben ze die aangestoken zodat de mensen zeg maar konden vluchten. Dus dat ze zeg maar konden vluchten. Dus dat ze hun eigen boerderij aanstokte om de aandacht af te leiden of zo? Ja, zodat ze in die rook zeg maar weg kosten. Ja. Goh, dan moet de nood toch wel heel hoog zien of niet? Ja, dat Als ze denk ik zoiets wel. dus. Ja. Ja. Maar was dat nou hetgene wat wel of wat niet klopte? Ja, dat klopt, maar volgens mij staat op het bordje dat het de onderduikers zijn. En de meest pas geleden toen verteld, toen de mensen hier allemaal langs kwamen lopen, dat het de Duitsers zijn geweest die gevlucht zijn. Ja. Oké. Dat is dan wel grappig, want dan komen er dus mensen heen Ja. die schijnbaar meer weten over de boerderijen als jij zelf. Ja, want ik ben nog geen 100 jaar. Nee, ik neem aan die mensen die hier langskomen ook niet. Nee, het is, er is heel veel geschreven. Laatste jaar is nu wel een boek uitgebracht. En dus daar staat heel veel in. En we hebben hier ook een groepje, IJsselstein 100. Die hebben heel veel uitgezocht en er is een boek geschreven over de geschiedenis van IJsselstein.
Dus daar zien we ook dingen te weten gekomen over ons eigen roots hier. Ben je echt van IJsselstein? Ja, ik ben van IJsselstein. Ja. En met wie woont ze hier allemaal? Ik woon met Geert van Dijk uit IJsselstein hier. En mijn dochter Vera en zoon Roy. Oké. Die zijn... Kun je dat zien dat we Roy net op het fietsje tegenkomen, ja? Ging die naar school toe? Nee, die gingen schoolbolen. Ja. Schoolbolen? Ja. Klinkt u leuk? Ja, dat klinkt zeker leuk. Maar heeft de school hier een eigen bowlingbaan of zo? Nee, die hebben in de herfstvakantie hebben die... komt er een naam bij. Is dat een bekende? Ja, volgens mij is dat mijn vader. Ook een echte IJsselsteinse? Nou, die komen uit West-Brabant. Die zijn vroeger hier naartoe gekomen. Dus die vindt het wel leuk. Oh, die vindt het wel leuk? Die vindt het leuk, ja. Wie had zo trouwens? Femke van Dijk. Femke? Van Rosmeulen, ja. Dat is die meisjesnaam van Rosmeulen. Ja. Femke, we waren eigenlijk enorm aangenaam verrast door de elektriciteitspeul. Ja. Die stond er nog niet zo lang. Nee, die hebben wij dit jaar daar neergezet. En waarom? Want dat is toch eigenlijk iets van... Van vroeger, ja. Omdat wij dat wel... nou, onze zoon die durfde niet zo goed door het donker te fietsen als hij hier s'avonds naartoe kwam. Dus toen waren wij eigenlijk op zoek naar iets om het zo te maken. Och, wat leuk. En toen hebben wij in het teken van dat het bij het huis, bij hier eigenlijk past. Het past goed bij het nostalgische van de boerderij. Ja, dat was de bedoeling. Ja, en Dag toen meneer. hebben we... Beetje nostalgie, hè? Ziek, hè? Toen hebben we alle palen op de kop Leuk getikt. uitgevoerd. En dat mag allemaal zomaar. Zover we weten. Maar huurt dat allemaal bij de boerderij? Ja, ja. Ook de oprijlaan? Ja, die hoort ook een beetje bij hem. Oh ja? Vertel. Van vroeger uit. Nou, wij hebben dit een keer 20 jaar geleden gekocht, deze boerderij. En toen hadden we een dochter die ook misschien wel iets zocht. En toen hebben we dus gevraagd, dochter, hebben jullie zin om hier te gaan wonen? En toen hebben ze hier eerst 5 jaar gewoond, dat ze niet getrouwd waren. En toen zijn ze getrouwd. En toen zijn ze toch maar getrouwd, dit zal wel goed bevallen zijn. En zodoende hebben we toen meteen eigenlijk de boerderij aan hun overgedaan. En het land hebben wij nog een tijdje gehouden. Dus nou is het, dat weiland is nog van ons gezamenlijk allemaal. Ja. Nog van de familie. Van de de familie. boerderij hier is van de familie van Dijk, van Rosmeulen. Ja, Leuk hoor. en zo gaat dat zo. Ja. Hey, Dus mijn man die maakt die dingen allemaal. Die vindt dat... wat is zo'n handige haar hier ja, staat. dat is een handige haring. Ja. Werkt hij ook met hout? Als Die beroep? heeft hier een dorp, een aannemersbedrijf. Kijk. Aannemersbedrijf. Dus daar heeft natuurlijk ook het een en ander aan de boerderij gedaan. Ja, wij zijn hier gaan wonen. Toen hebben we eerst 5 jaar verbouwd zelf. Alles zelf gedaan. En, maar ja, het aannemersbedrijf is iets van de laatste 5 jaar dat hij daar zelf is mee ingestapt is. Oké, dus hij werkt op dit moment dag en nacht. Behoorlijk. Iedereen is een bouwer volgens mij, hè? Ja, dat klopt. Let ze Ja. ook nog wel een beetje op hem dan? Ja, probeer ik wel. Ja? Want als hij Hij is toes... gelukkig wel zo verstandig dat je ook nog leuke dingen doet. Oh, Hij is ook in het dorp aardig ingeburgerd wat de verenigingen betreft. En zodoende is hij nog bij alles betrokken. oké. Echt een persoon die eigenlijk het dorp ook probeert de goede kant op te trekken. Bijvoorbeeld de kerk gaan ze nou waarschijnlijk slopen, ook in dat soort overleg en zo. En het gemeenschapshuis is dus versleten en dan wil men ook samenvoegen, de kerk gedeeltelijk slopen denk ik. En dan het gemeenschapshuis en een beetje een gymzaal erbij aan. Oké. Maar ik kom hier zomaar binnengelopen, ik wil hier niet het woord gaan nemen. Nou, nee. Ja, het gebeurt gewoon, hè? Het gebeurt gewoon. U komt hier toevallig, kwamen we Ik even op kom de hier koffie. elke dag 1 of 2 keer. Ik heb hier nog ponies lopen. Die mag ik nog zeggen dat van mij zijn. En dan, en dan kijk ik hier ook eens rond. Een beetje de zaken ook mede in de gaten houden. Ja, het ligt natuurlijk een beetje af. Zonder gescheiden hier. Dus een hoek waar alles Nou ja, kan het is- gebeuren. het is kan nu- het gebeuren. is nu Er voortaan gebeurt, wel natuurlijk mooi geen verlicht. gekke dingen, maar- Ja. Het is nou mooi verlicht. Dat is, heeft ze net uitgelegd dus. Dat is ook voor de veiligheid.
En ook de geruststelling van de kleinzoon, zeg maar. Ja. Maar het is wel heel Ja, leuk, want er komen het is dus leuk. heel veel, we krijgen echt heel veel leuke reacties. Het heeft wel aandacht, ja. Pas geleden kwam er iemand hier aan die zei van, oh wat leuk dat jullie die hebben laten staan. Ik denk, oké. Nou Ja, ja, ja. we hadden het er in de auto over, maar je kunt zien dat ze nieuw zijn. Ja. Maar er is wel enorm, moet ik dat zeggen, enorm gekeken naar het nostalgische gehalte. Hè? Ja. Dus de lampjes zijn mooi uit de tijd en die, hoe heten die dingen? Die porseleinen dingetjes, Ja, wij zijn die isolatoren. isolatoren.